Nou, welkom, goedenavond allemaal. We zijn weer bij een volgend filmpje aangekomen. Dit gaat over de Grammys. Ik weet niet, sommigen van zullen er misschien wel van gehoord hebben, anderen misschien niet. De Grammys is een uitreiking van artiesten en in Hollywood. Dus grote artiesten, bekende namen, die op de radio vaak voorbij komen, voornamelijk. In het filmpje komen ook artiesten voorbij die door vele mensen, al dan niet of ze dat specifiek wilden luisteren of niet, maar in ieder geval, jullie hebben allemaal wel waarschijnlijk wat nummers gehoord als jullie de radio hebben geluisterd. Dit gaat specifiek over bepaalde artiesten die tijdens de Grammys eigenlijk een satanistisch ritueel hebben opgevoerd op live televisie. Dus miljoenen mensen vanuit Amerika, maar eigenlijk over de hele wereld, hebben deze performance gezien, dit optreden. Want eigenlijk hebben deze mensen gewoon deelgenomen aan een satanistisch ritueel. In zekere zin, daar gaan we verder een dieper op in het filmpje. Alright y'all, so let's continue with this Grammy conversation. So I posted this on Twitter on Sunday, I think. So I said, selling your soul for an award that you can't even take with you when you die. Wat hij zegt, hij heeft er zelf over getweet. Deze man is altijd heel veel mee bezig. Hij had dit op Twitter gezet van je ziel verkopen voor een prijs die je niet eens kan meenemen wanneer je doodgaat. Dat is de wereld waar we vandaag de dag in leven, denk ik. En wat je ziet, dit zijn twee artiesten die hier een Grammy Award, dit is de prijs die ze dan krijgen. Voor beste nummer van de wereld of beste optreden of wat dan ook. Ik weet het ook niet, ik volg het in het algemeen niet heel erg. Maar wat je hier dus al ziet gelijk van de foto's hier. Dit is een artiest, dat is een artiest, beide dragen rood. Hierachter, misschien een beetje wazig, zie je ze ook volledig in het rood. Hier met vrouwen, of eigenlijk, het zijn niet vrouwen, het zijn mannen. Met pruiken of die zich omgebouwd hebben laten. Sterker nog, deze vrouw die hier staat is eigenlijk een man die zich omgebouwd heeft. Zij is eigenlijk de eerste transgender vrouw die een Grammy gewonnen heeft. Ze krijgt daar een staande ovatie voor. Dat komt zo meteen wel terug in het filmpje. Zoals je hier ziet, dit is Sam Smith. Een van de artiesten die heel razend populair is. Die heel veel op de radio voorbij komt. Vroeger, ik weet niet hoeveel jaar geleden, identificeerde hij ze, noemde hij zichzelf gay. Zij viel op mannen. Toen ging hij vervolgens naar, ik weet niet, volgens mij dat hij geen voorkeur had voor man, vrouw, dus biseksueel. En nu voelt hij zichzelf genderfluid, wat inhoudt min of meer van afhankelijk van wat voor dag het is of wat voor moment het is, voelt hij zich man. En op een ander moment voelt hij zich vrouw. Nou, dat is om even een kort licht te schijnen op Sam Smith van dit moment. Zoals je ziet, hij draagt hier een hoed met duivelshorens, volledig in het rood. Ziet er aardig satanistisch uit en we gaan zo verder in het filmpje, zodat hij nog wat meer tussen ziet krijgen. That's the world we live in, I guess. And this was in response to this performance that Sam Smith did. I'm sure that you all have seen this performance by now and everyone's been talking about it. And you know what's even crazier? This headline right here. CBS deletes "We are ready to worship" tweet. Ja, wat ook heel interessant is van CBS is een nieuws site volgens mij, of ik weet niet, misschien ook wel van de Grammys zelf, die onder andere iets gedelete had, een bepaalde post, waarin voordat het optreden van Sam Smith kwam, dus van die artiest, dat ze erin hadden gezet, wij zijn klaar om te aanbidden. Hadden ze gezegd. Maar ja, ze zeggen er niet bij wat we gaan aanbidden. Maar dat gaan jullie zo wel zien. En het nummer, had posted ahead of Sam. Het nummer onder andere van Sam Smith is Unholy, wat betekent onheilig. Dus alvast om een beetje een ingeving te geven van wat voor soort type nummer het zal zijn. Dat is. Smith's unholy Grammy performance. This is insane. I don't know if y'all seen this. It says, in response to a tweet from Sam Smith ahead of the Grammy Awards on Sunday,
CBS declared it was ready to worship. This is going to be special, Smith tweeted. CBS replied, you can say that again. We are ready to worship. CBS apparently deleted the tweet on Monday evening. And we have the tweet. This is the tweet right here. So Sam Smith, so before the Grammys, before he did that crazy Van wat hij hier ook zegt, van hij heeft dus het bewijs, het is gescreenshot door iemand dat die site het ook gedaan heeft. Ze hebben het daarnaast heel snel verwijderd, maar iemand heeft het op tijd nog gescreenshot. En er staat ook van die artiest reageerde van dit gaat speciaal worden. En vervolgens hadden zij gezegd, je kan dat opnieuw zeggen, we zijn klaar om te aanbidden. Nou. Iconic performance. He said this is going to be special, hashtag Grammys. CBS, which is the network that hosts the Grammys, they said, you can say that again, we are ready to worship. Now, y'all gotta understand, it's not like CBS did not know what was gonna happen. Sam Smith, I'm assuming, had been rehearsing this performance for at least a couple weeks before they decided to do it. Because CBS is not just gonna let you do whatever you wanna do on live television without them knowing what you're gonna do beforehand. So with that prior knowledge of what Sam Smith was ultimately going to do, CBS said, you can say that again, we are ready to worship. Not we are ready to party. Not we are ready to have a good time. Ja, wat hij hier ook zegt, van dit is degene die dus de Grammys organiseert, kom ik nu achter van wat ze dus zeggen. Zij wisten dus van tevoren wat voor optreden zou komen, want zij moeten dat van tevoren weten en daar toestemming voor geven, want je kan niet zomaar iets doen en vervolgens tijdens een optreden op live televisie wat gezien wordt. Dus zij hebben hier toestemming voor gegeven voor dit optreden. En het is vooral bijzonder voor de keuze van woorden van we zijn klaar om te aanbidden. In plaats van dat ze zeggen van we zijn klaar om te feesten of om een leuke tijd te hebben. Dat zeiden ze niet. Ze zeiden specifiek twee keer van we zijn klaar om te aanbidden. Dus ja, heel apart. We're ready to turn up. They said specifically we are ready to worship. It says Smith, who identifies as non-binary, and Kim Petras, who identifies as a transgender woman, won the Grammy for Best Pop Duo / Group Performance for the song Unholy. The two gave a demonic appearing performance at the Grammys that GOP Senator Ted Cruz of Texas described as evil. After the performance concluded, a message noted that Pfizer was included in sponsoring the 65th Grammy Awards. Pfizer is taking the whole truth in advertising thing pretty literally, Cruz quipped. Ja, wat ook heel interessant was, er was dus ook best wel veel kritiek op voor van bepaalde mensen in de politiek in Amerika, die het omschreef als duister, als slecht. En het grappige daarvan, of het grappige, eigenlijk is niet per se grappig, maar het opmerkelijke daarvan is dat een van de adverteerders op dat moment, na dit optreden, was Pfizer. Ik weet niet of de mensen hiervan bekend zijn met Pfizer, maar Pfizer was onder andere onderdeel van de vaccinaties die wij als Nederlander onder andere, sommigen misschien wel, anderen misschien niet, gekregen hebben. Heel gek, omdat vervolgens na zo'n optreden van een onheilige nummer en satanistisch optreden om vervolgens te zeggen dit wordt gesponsord door Pfizer. Heel gek. We sponsor the overall Grammys event, not any particular performance. Beyond that, we don't comment on our efforts to raise awareness, a Pfizer spokesperson had said. Ja. Nou, wat Pfizer heeft er ook op gereageerd. Zij waren niet specifiek dat aan het sponsoren. En we doen het ook niet voor naamsbekendheid, want in principe zijn we al bekend. Dat is wat ze zeggen. Ze proberen zichzelf er een beetje onderuit te lullen, omdat ze hier niet mee willen geassocieerd worden. Maar los van dat, het is toch een beetje gek dat dat net degene moet zijn die vervolgens de hele Grammys eigenlijk
als hoofdadverteerder promoot. Beetje gek, maar goed. You know what's so crazy? Where is that? Hold on one second. Let me find this clip real quick. So, I know y'all have seen it. But right after that performance, so right after this performance of Sam Smith, where's the performance at? No, not that one. I don't know if I can show it anyway. Okay, hold on. Let me just type this in. Let me make sure that this is going to be safe. Oh, here it goes. So right after this performance, right? Right after. Watch what takes place. You can't make this stuff up. You cannot make this stuff up. CBS presents the Grammys. Nou, dit was dus zeg maar, dit was de optreden. En vervolgens, toen het nummer afliep, zoals je hier dus zag net in het filmpje net, komt dit in één keer ervoor. Als sponsor. Pfizer. Ja. Heel gek. Maar goed. Sponsored by Pfizer. Right after this performance. Oh my goodness. So this was, well, let me just play this clip. So this is Sam Smith. And ja, nou, wat hij hier dus gaat laten zien was het moment dat zij dus de prijs in ontvangst namen. Sam Smith en die andere vrouwelijke artiest die eigenlijk een man is. Zij is dus de eerste omgebouwde man tot vrouw zijnde die dus deze prijs ontvangt. En ik wil jullie vooral laten zien hoe blij iedereen is. En hoe iedereen aan het juichen is voor deze personen. Maar dat gaan jullie niet zien. It's funny because we just talked about this story as well. About how this world is glorifying everything that ultimately is wicked, ultimately is evil. And we have all these people who are literally fighting and clawing. Ja, wat hij hier onder andere ook zegt is van, in de Bijbel wordt er natuurlijk specifiek gewaarschuwd voor mensen die goede dingen slecht noemen en slechte dingen goed. Nou, als je dit ziet, dit is absoluut niet van God, dus dit is slecht. In onze ogen als christen ogen. Maar moet je zien wat hun reactie is. Hun reacties zijn enorm blij, ze vieren groot feest, want deze performance was geweldig. Het is geweldig dat deze omgebouwde man tot vrouw deze prijs heeft gewonnen, dat ze de eerste is. Alles wat tegen het zere been van God aan is, wordt geapplaudiseerd, wordt voor gejuicht. Dus, ja. Literal gold statues. Like, these people are so happy to literally receive a gold statue in exchange for, like I said, for selling their souls. And if you think differently, I don't know what to tell you. I don't know how you can think differently after you see stuff like this on live television. But take a listen to the speech that they gave. Sam graciously wanted me to accept this award because I'm the first transgender woman to win this award. Nou ja, wat je ziet, zij zegt dus van dat die andere artiest dus wilde dat zij de trofee in ontvangst nam, omdat zij dan de eerste omgebouwde man tot vrouw zijnde artiest was die dus zo'n prijs won. En zoals je ziet die mensen enorm juichen en blij en oh wat geweldig. En ja, wat hij eerder ook zei van, het is natuurlijk uitermate slecht. En in principe, waarvoor doen deze mensen het? Ze doen het voor een gouden prijs. Wat uiteindelijk leidt tot, zolang ze God niet kennen, tot eigenlijk branden in de hel voor in de eeuwigheid. Ja. Ik wil bedanken voor alle incredible
transgender legends before me who kicked these doors open for me so I could be here tonight. Sophie, especially, my friend who passed away 2 years ago, who told me this would happen and always believed in me. Thank you so much for your inspiration, Sophie. I adore you, and your inspiration will forever be in my music. Madonna, for fighting. Ja, wat ze verder hier benoemt, is dat ze alle andere mensen die voor haar een weg vrij hebben gemaakt, die zich op hebben geofferd, die vergelijkbare situaties zaten, maar dat zij nu de eerste is en dat zij hun daarvoor bedankt. Dat is eigenlijk wat ze hier verder zegt. For LGBTQ rights, so much. I don't think I could be here without Madonna. My mother, I grew up next to a highway in nowhere, Germany, and my mother believed me that I was a girl, and I wouldn't be here without her and her support. And everyone who believed in me to this point. I love you so much, the Recording Academy, thank you. This is a huge moment for me. Sam, thank you. You're a true angel and hero in my life, and I love you. And everyone who made the song, too, I love you. Ja, nou, ze bedankt haar moeder, ze bedankt Sam, de artiest die er staat. Hij zegt, je bent een engel. Nou, dat zie je wel met iemand die duivelse horens op zijn hoofd heeft en net een optreden heeft gedaan. Die is een echte engel. Ja. Guys, so much. Sorry, I didn't write down the names. I love you. Okay. You're a true angel. You know, Lucifer was an angel too. Lucifer was an angel too. Ja, wat hij hier ook zegt van je bent een echte engel. Hij zegt van de duivel was vroeger ook een engel. Dus ja, zou enigszins wel wat vergelijkenis in kunnen zitten, maar een echte engel is niet zoals dit. Also, Beyonce, and we know everything that's been going on with Beyonce. Ja, dit was ook heel interessant voor de mensen die het misschien niet weten. Beyonce, ook een meest bekende vrouwelijke artiest. En zij won dus met deze Grammys van 2 weken, 3 weken terug ongeveer. Heeft officieel de meeste Grammys gewonnen dan elke andere artiest. Voor de mensen die haar niet kennen, of misschien niet kennen van, ik weet, maar wel radio geluisterd. Ik weet dat jullie 100% een nummer van haar hebben gehoord. Dat kan bijna niet anders, anders zou ze niet zoveel prijs hebben gewonnen. Wat de meeste mensen misschien niet weten, is dat zij eigenlijk een heks is. En dat zij bijna vergroeid is met een demon. En dat zij samen met haar man enorm veel macht hebben in de Hollywood muziekindustrie. Ze worden ook van hekserij beschuldigd, maar ze ontkennen dat. En in de hedendaagse wereld waarin we leven, waar heel veel mensen niet christelijk zijn, wordt dat niet geloofd. Maar gelukkig zijn er heel veel christenen die het wel geloven. Zij is uitermate occult met hekserij en waarschijnlijk ook andere vormen van satanisme. Komen zo, volgens mij laat hij ook nog wat foto's zien. En dan stop ik ook even en dan ga ik er nog wel wat over vertellen. Maar ik wilde jullie mensen hiervan bewust maken. Het is niks voor niks dat ze zoveel prijzen heeft gewonnen. Want eigenlijk alles wat met satanisme of occultisme heeft, te maken heeft, worden prijzen aangegeven. En de mensen die dat juist promoten, zoals een Beyoncé, zoals een Sam Smith, die andere vrouw die je net eerder zag, ik weet haar naam niet zo precies. Maar alles wat slecht is, wordt als goed en wordt geprezen. En alles wat goed is, wordt omgedraaid en wordt vertrapt. The album that she put out, the imagery, the church girl song, all that kind of stuff. So she got rewarded for that as well. So everyone's getting rewarded for being blasphemous. Everyone's getting rewarded for hating God, basically. It says Beyonce officially has the most Grammy. Ja, wat hij ook zegt van eigenlijk iedereen wordt geprezen voor dingen die God niet wil. Daarvoor krijgen ze prijzen. Dus alle dingen waar God niet voor staat of juist tegen is, krijgen zij prijzen voor. Dat is eigenlijk wat hij zegt. Of any artist. And I thought what she said in her speech was extremely interesting. Now I'm going to show you it in a second, but it says Beyonce was already a queen, but now she's the queen of the Grammys. Bey became, or Bey, I don't know, is it Bey or B? I don't know. Just became the world's most awarded artist in Grammys history with a record 32 wins. That's pretty crazy.
The award that put her over the edge was Best Dance Electronic Album, which she won for her celebrated record, Renaissance. Her history-making achievement came before the show even ended, so there's still time for her to win more, blah, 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 blah. So listen to her speech right here. I thought this was extremely interesting. Thank you so much. I'm trying not to be too emotional. And I'm trying to just receive this night. I want to thank God for protecting me. Thank you, God. I'd like to thank my Uncle Johnny, who's not here, but he's here in spirit. I'd like to thank my parents, my father, my mother, for loving me and pushing me. I'd like to thank my beautiful husband, my beautiful three children who are at home watching. I'd like to thank the queer community for your love and for inventing it. Ja, heel interessant. Ze start met haar bedank van ik wil God bedanken voor alles. Daarmee begint ze. Heel interessant, want ze is echt uitermate occult en doet alles wat God verboden heeft. Maar goed, dat is zij. Ze bedankt God. Heel belangrijk. Daarnaast zegt ze aan het eind van ze bedankt nog allemaal andere mensen, haar ouders en haar man en haar kinderen. Maar ze zegt ook bedankt. Van de queer community. Dan denken heel veel mensen misschien, wat is dat? Dat is onder andere de LHBTQ mensen. Dus alle transgender mensen die zich om hebben laten bouwen. Die, zoals Sam Smith, die zich bijvoorbeeld genderfluid voelen. Dus die zich de ene dag man voelen, de andere dag vrouw. Of misschien onzijdig. Of wat, je hebt volgens mij 71 of weet ik hoeveel verschillende soorten van genders heb je nu onder andere. Die wil ze voornamelijk bedanken voor hun... wil zij voornamelijk bedanken voor... de aanmoediging van over al die tijd. Wat natuurlijk best wel interessant is, want ze begint met ik bedank God. En vervolgens bedankt ze de mensen die totaal ingaan tegen de principes van God. Ja, ik weet het ook. Maar goed, wat zegt ze? God bless you. Thank you so much to the Grammys. She said a lot about God. Ja, en ze zegt dus aan het einde van God zegen jullie. Ook heel interessant om zo nog even af te sluiten. I want to thank God for protecting me. Thank you for the queer community for creating this genre. Ja, ze zegt dus onder andere van... ze zei dus ook van, ik bedank God voor zijn bescherming. Ook heel interessant. En ze zei... Ik wil de queer community, dus die LHBTI mensen, wil ze dus bedanken voor het genre van het nieuwe album die ze uitgebracht heeft. Als zij er niet waren geweest, had zij niet dit album uitgebracht, dus dat zegt ze ook nog. I don't know, man. I don't know. I mean, it's no surprise that we live in a world that has fallen so deeply away from God, but, you know, it's just so clear to me that right now there's a heavy spiritual attack. There's a heavy, heavy, heavy spiritual attack. It's so crazy that all this demonic stuff, all this evil and satanic stuff, it's like the world is more tolerant of that than they are of Jesus. Wat hij hier ook zegt, en dat vind ik ook heel interessant en dat valt mij ook echt op de laatste tijd, dat we eigenlijk onder hevige spirituele aanval zijn van de duivel op dit moment. De dingen die je ziet en eigenlijk dat mensen slecht eigenlijk... meer accepteren of juist toejuichen dan God, eigenlijk waar God voor staat. Dus eigenlijk dat we in een tijd leven
dat slecht meer geprezen wordt dan goed. And that should tell you everything that you need to know right there. CBS can literally put on a whole performance like this. They can literally glorify these images. They can literally put on a whole performance, hand them a trophy for this performance. And that is more widely accepted than Jesus is in today's society. And this is what we want to glorify. This is what we want to give a platform to. This is the images that we want our children to be exposed to. Ja, wat hij hier ook zegt van, dit zijn dus eigenlijk het feit dat dit al publiekelijk wordt laten zien in wat voor tijd we zitten. En dat eigenlijk dus dit meer geaccepteerd wordt en wel een platform krijgt, terwijl Jezus of waar God voor staat eigenlijk helemaal geen platform krijgt. En dat zou heel veel moeten zeggen over de tijd waarin wij op dit moment aan het leven zijn. This is the images that sponsors are glad to spend their money on in order to push this image out and to further push this narrative that all of this stuff is okay. This is okay. This is normal. Ja, wat hij ook zegt van ook dat adverteerders hier hun geld aan uitgeven om hier aan gelabeld te zijn en dit te sponsoren, deze manier van denken. En dat dit de dingen zijn die onze kinderen, onze jeugd, de jeugd van tegenwoordig hiermee opgroeit en dit het nieuwe normaal zou moeten worden, in zekere zin. Nou, een ander ding is natuurlijk van wat net al eerder zei, van Pfizer, die sponsorde dit. En een grappig ding is, je hebt het World Economic Forum, heb ik in andere filmpjes heb ik daar ook over gesproken. World Economic Forum heeft een eigen website waarmee je partners kan opzoeken. Voor degene die het misschien interessant vinden. Kun je allemaal bedrijven daarin invullen en kijken of ze partners zijn. Philips is onder andere partner. Bosch, BMW, weet ik veel. Allemaal grote bedrijven zijn er. Maar als je Pfizer intypt, kom je Pfizer ook als World Economic Forum partner tegen. Dus heel interessant. Ik heb al wat informatie over World Economic Forum in andere filmpjes verteld. Maar om nog even te benoemen, Pfizer is onder andere een partner daarvan. En die sponsort onder andere dit. Satanistische promotie. This is what we're supposed to be doing. This is normal. This is how we're supposed to be dressing. This is the best, you know, we supposed to, you know, men supposed to be wearing wigs and dresses. And, you know, women are supposed to be men. Men are supposed to be women. This is all normal. Nothing to see here. Ja, wat hij hier ook zegt van net in die foto hiervoor met die mannen en vrouwen. Eigenlijk, wat ik net ook eerder zei in andere filmpjes. Mannen worden vrouwen, gaan pruiken dragen, gaan rokjes dragen, gaan weet ik wat. En de vrouwen worden mannen en gaan zich als mannen kleden, gaan zich als mannen gedragen. Het is compleet de wereld op zijn kop aan het draaien op dit moment. Van alle dingen die we van God hebben meegekregen, van de normale de basis die we meegekregen, er is een man en een vrouw. En een man heeft zijn rol en een vrouw heeft zijn rol in het Koninkrijk van God. Er is niks anders. En dan krijgen we nu dus dit, waarmee de rol van de man en de vrouw omgedraaid wordt. Dus eigenlijk waar tegen ingegaan wordt van het woord van God. En je hebt nu iets van, weet ik, 72, of volgens mij komen er elke dag weer nieuwe agendas bij. Je hebt voor mij meer dan 70. Maar ik hou het toch liever bij één of twee die God opgedragen heeft. Dat wij nothing to see here. Keep it moving. Oh, but you want to talk about God? Wait, hold on. Pump the brakes. Pump the brakes. Ja, wat hij hier ook zegt van dit moet het nieuwe normaal zijn. Hier zouden we eigenlijk niet meer van op moeten kijken. Dit zou het nieuwe normaal moeten worden. Maar op het moment dat wij over God gaan praten. Oh, wacht even. Dit kan niet. Dat is de tijd waar we nu op dit moment in leven. Van als we over God willen praten, is van nee, willen we niet horen. Maar als iemand verkleed gaat als een demon of als een duivel, dan is het allemaal goed en dan is het allemaal klappen en prijzen en juichen en aanbidding. Dat is de tijd waar we nu in zitten. This is just an extra. I don't know if you saw this, but I don't know. This,
I don't know why I feel like Busta Rhymes was like possessed when he was doing this right here. I don't know if y'all saw this or not, but look at this dude. Jay-Z loving it. He just... Yo. Ja, wat hij hier ook zegt van... laat hij dus een klein filmpje zien van een andere artiest die aan het optreden was. Hij denkt dat die artiest op dat moment tijdens dat optreden overgenomen werd door een demon. Dat is best wel een interessant iets. Want er zijn wel meer filmpjes van bepaalde artiesten die aan het optreden zijn. En die zich nogal raar gedragen. Of raar met hun ogen of een gezichtsuitdrukking. Dat die verandert of wat dan ook. Of heel rare bewegingen of dingen die niet natuurlijk zijn. Die waarschijnlijk onder de invloed zijn van een demon of die op dat moment gewoon overgenomen zijn door een demon tijdens een optreden. En hij denkt ook dat deze man het in dit geval had. I don't know if I'm tripping or what, but it looked like dude was possessed right there. I know he's rapping that famous verse that he always raps, but it looks like he was possessed right there. But anyway, I just want to say, I said this in my last video, a couple videos ago. Not to be asleep. The Bible tells us not to be asleep. Not to be numbed by substances, by drugs and alcohol. Not. Ja, wat hij hier ook zegt van wat de Bijbel ook zegt, het woord van God zegt ook dat we niet moeten slapen, dat we alert moeten zijn op de dingen die gebeuren in de wereld, dat we daar moeten opletten, dat we onszelf niet moeten inlaten met dronkenschap of andere vormen van drugs of andere substanties die we maar in kunnen nemen die onze geest verzwakken. Ons lichaam is een tempel voor God, wat we moeten eren en niet moeten inlaten met substanties die ons lichaam schaden of de tempel van God eigenlijk. To be impaired in any way, so that we can be vigilant. Because the time is now for us to be vigilant. The time is now for us to wake up and understand that there is a real spiritual battle happening. And the fact of the matter is, not everyone that you see in your day-to-day life, not everyone that you love, is going to be in heaven. I wish everybody could be in heaven, but not everybody is going to put their faith in Jesus. And we need to do everything that we can right now while we are still here as temporary residents of this earth. We need to do everything that we can to make sure that as many people around us that we care about are being exposed to the gospel, are being exposed. Ja, wat hij hier ook zegt, daar sluit ik me ook volledig bij aan. Hij zegt hier onder andere bij dat wij als christenen, zeg maar, hij weet van niet iedereen zal gered worden. Dat is helaas niet mogelijk. Maar dat tenminste degene waar wij omgeven, die wij kennen, of ons netwerk dat we hebben, dat we ons best doen om het woord van God te verkondigen, zodat we hen toch eventueel kunnen redden. En dat zij Jezus aannemen in hun leven en dat zij niet naar de hel gaan of de dingen gaan aanbidden die hier bijvoorbeeld net werden laten zien. Dus ik sluit me daar volledig bij aan. Opposed to Jesus. Because the devil is doing everything in his power to make sure that as many people as possible are exposed to wickedness and to evilness and to all this demonic stuff. The devil is working overtime. How come we're not working twice as hard, three times as hard to preach the gospel, to save people? Ja, wat hij hier ook zegt van de duivel werkt op dit moment heel hard om slechte dingen, zondes, zeg maar, de wereld in te helpen en om ons aan te normaliseren. En hij zegt ook van, waarom laten we de duivel zo hard werken en gaan wij als christenen niet nog harder werken om mensen voor het koninkrijk van God krijgen? Dus om mensen daarmee in aanraking te krijgen.
to win these souls. So that's it, y'all. Consider becoming a member if you want to support our work directly. You can become a member on patreon.com. We're working on exclusive content. Right now, we don't really have too much up on Patreon, but either way, it still directly supports us and helps us try to become independent. So consider becoming a member. Subscribe. Let me know what you think about this video. I'm out. Yeah. Now. All right, y'all. So let's continue. Zoals hij dus verder nog zei, van dat we ons best moeten doen om nog zielen te winnen voor God. Voor het Koninkrijk van God, dat dat echt heel belangrijk is. En ik denk dat het ook een mooie boodschap is om ermee af te sluiten. Dat we harder gaan werken om nog mensen te redden voor de eindtijd die komen gaat. En wanneer mensen te laat zullen zijn, laten we nog extra hard werken om mensen bij God te brengen. Om hen te redden. En ik wil jullie bedanken allemaal voor jullie aandacht. En, ja, nog een fijne avond.